Als ik wat zie dat in een winkel of in een fabriek, dan denk je, jee, wat mooi is dat. En dan is mijn tweede gedachte is van hoe kan ik het zelf ook maken? En de derde gedachte is van, kan ik het nog beter maken dan wat ik gezien heb? Na de pensionering ben ik dit echt gaan doen. Want er gaat heel veel tijd in zitten. Ik heb de meeste tijd als kapitein gevaren. Nou, ik ben begonnen met, heb ik aan boord van een schip schaven gemaakt. Want ik vond de schaven die je kan kopen niet goed genoeg. Nou, ik vind het een prachtig mooi werk. Het is van heel ruw spul de mooiste dingen kunnen maken. Dat is eigenlijk het leuke van het smidswerk. Je maakt zelf al je gereedschappen, alles wat hier hangt, dat is allemaal zelf gemaakt. Al je tangen, als je wat bijzonders nodig hebt, bijzondere tang, nou, maak je hem even. Deze beitels, ik maak ze veel dunner dan de beitels die je kan kopen. Deze gaat veel makkelijker door het hout heen, zijn ook keihard, zijn harder dan die je koopt. Een plastic kommetje vind ik niks. En ijzeren kommetjes ook niks. En heel degelijk, je brandt je handen niet. Deze is voor thee. Want die mensen willen graag grote bakken. Dit is meer een koffiekommetje. Bijlen. Dit is de kleine bosbijl. En die ligt zo lekker in de hand. Maar ja, dat kan je, als je het zelf maakt, kan je het net zo maken als je zelf wil. Hè? Met het zwaard van Grutte 4. Dat is voor het toneelstuk wat volgend jaar augustus wordt opgevoerd op een locatie in Kimswerd door de Peergroep. Deze die gaat ongeveer een 1 meter, maximaal 1,20 meter worden. Misschien nog ietsje korter, want je moet hem er ook eruit kunnen halen. Hè? Anders dan kom je nooit aan het vechten toe. Dus hij wordt niet zo groot, niet zo lang en niet zo zwaar. Ik ben zeer autodidactisch. Bijna alles heb ik mezelf aangeleerd. Ik heb geen technische school gehad. Maar ja, in de praktijk leer je alles. Zeker met boeken en tegenwoordig met YouTube is het helemaal geweldig. Dus alles wat je kan weten kan je zo zien. En je moet natuurlijk wel handig zijn, maar de rest gaat vanzelf. Kom je wel eens uit het hokje? Volgens mevrouw niet. Ja, dat is hem. Dat wordt hem. Zo. De reservebaan. Daar ben je mee aan de gang. Nou, als dat is wist, dus ik ben mijn cassettebandjes, de tape dan, ben ik aan het haken. En dan haak ik er dus een grote ketting van. En dan worden deze baltjes. Ik ga er heel stikje aan, maar toen rol je zo. Nou, en dan haast een kleur steeds maar. Nou ja, hier in het bruin en die is wat dikker. Dan haak ik mijn dubbele bandjes die in. Zo, nou, en hier, dan breid ik ervan. En serieus, zo chic. Insteken, omslaan, doorhalen, af laten gaan. Insteken, omslaan, doorhalen, af laten gaan. Ik maak er, hoop ik, van alles van. Ik ben al oren mijn dwaan geweest. En ik hoop dat ik dat aan een goed verkeerpje kan. En dan is het voor een goed doel. Ik hou van aparte dingen en dingen uitvinden. Dat vind ik gewoon leuk. Dat stimuleert mij. Nee, wie mag het ook van? Dat is helemaal net normaal. Dus ja, ik ben er heel blij mee. Je bent net normaal. Nee, maar dan in een positieve zin. Ja, hoe maakt dat zin dan? Nou,
Ik hou van uitdagings. Ik maak het liefst alles uit afval. En zulke dingen. Ik neem het ook alweer net tweedehands artikelen, maar tweede kans. Laat ze breien, hoe, laat ze breien, hoe, laat ze breien. Sesam open nu. Nou, hier. Dit is eigenlijk het eerste wat ik mijn bandjes daadwerkelijk onthaken wist. Grand foulard zijn we. En hier, dat vond ik heel erg leuk. Dat doe ik meer mee. Dat is een pompoontje, ga ik maken. En dat vind ik wel super chic. Nou ja, zo ben we maar rond uit vinden, hè? Maar je kan eigenlijk gewoon net stilzitten. Komt het daar op deel? Moeilijk. Ik ken het wel. Maar dan hakboek. Zal in de geen zitten. Mijn paken Jan, daar ben ik naar neemt, die hier hetzelfde. Dus Die werkt altijd maar je cassettebandjes aan het bereiden. ja, dat loopt hetzelfde. Nee, jongen. Die wie had aan het werk. En dat weer zijn hobby. Ja, ja. Nou, en ik vind dit fijn. Als het wat van oordost, die is blij, maar dan was zelf ook heel blij toch? Ja, het had altijd zo geweest. Als ben je ook eerst zendeling worden en later verpleegster en weet ik wat. Nou ja, dat is dus net worden. Maar goed, dat maakt het net uit. Ik ken het nou. Hè? En ik ken nou zeeën van tijd en ik ken ook nog van Oordwan.